gemeente alle van harte welkom in deze Christzangdienst. Ik zei die mij eens verbonden binnen, misschien wel met de livestream, maar dat weet ik niet zeker. Maar vooral ook een hartelijke groet voor Wibbenes Jacobs, die u bij alle liedjes kunnen begeleiden. Er is één collecte, die is in de dienst en die is voor Stichting Vluchteling. En deze mooie bos bloemen, die jou was groot van de gemeente om Dirk Sisweda. Dirk had correct te jaren kregen dat het zijn keelkanker met vluchtje. Uw voorganger is dominee Tietje Hipma. Het Christ-evangelie wordt door Akkie Wiebinga dienen en het Christverhaal door Teun Bontekoe. Uw intooslied is lied 470. Oh, dat hebben we niet hier volgens mij. En we moesten het ook nog staan, dus jongen, hebben we dat vergeten. Dan wens ik je al hier een gezegende dienst. De eerste kaars mag branden. We zien een beetje licht, dat ook voor ons mag schijnen. Is dat geen mooi gezicht? Tweede kaars mag mogen branden. Hun licht schijnt warm en zacht. Voor mensen in het donker, als lichtpunt in de nacht. Drie kaarsen mogen branden, vertellen het bericht. Het donker gaat verdwijnen, het wordt al steeds meer licht. Vier kaarsen mogen branden. Zij geven ons weer moed. Nog maar heel even wachten, dan wordt het licht en goed. Dank u wel, Rikst en Sophie, voor het oorstekken van de keersen. En nu zongen wij een lied dat wij alle jaar een keerske wezen maaien.
Wij hebben als thema voor deze Christjoen kiezen voor er is een wereld boeten dien feesters. Er is een wereld buiten jouw raam. There's a world outside your window. En die Engelse tekst, die komt uit een lied. Do they know it's Christmas time? Een lied van Band 8 uit 1984. Dat lied is skreund door Bob Geldof. Hij zag in die tijd van de televisie een documentaire over Ethiopië. Er werd een verschrikkelijke honger weer in die tijd. En Bob Geldof, hij werd zo geraakt door wat hij zag van die honger in Ethiopië, dat hij dacht, wij moeten iets doen. En hij vormde met muzikanten een band, Band 8. Hij schreef dat lied en de opbrengst van dat lied ging allemaal naar Afrika, naar Ethiopië, voor de mensen die honger hadden. En de tekst van dat lied, die zegt dus, er is een wereld buiten jouw vensters. En wij kunnen een mooi kerstfeest vieren. En een mooi kerstdiner houden en een glaasje drinken. Maar hij zei, weet je wel, die wereld buiten de vensters. En dan denk ik daarbij, maar ook binnen die vensters. Binnen onze achterdeur. Kijk eens wat daar allemaal is voor honger. Honger naar aandacht, naar rust, naar troost. Nou, en daar gaat het vandaag over. Die wereld buiten en binnen onze vensters, wat het kerstfeest daarvoor betekent. En nu gaan we eerst samen bidden. Dank u wel, God, dat u ons hier samenbrengt. Dat wij het kerstfeest, het Christusfeest mogen vieren. Er is zoveel donker in deze wereld. Er is zoveel donker ook in onze huizen. En nu mogen we lichtjes aansteken. We mogen zelf een lichtje worden, omdat uw licht in deze wereld is gekomen. In Jezus. Een heel klein kindje in deze hele grote wereld. En wij vertrouwen dat daar het licht begint. Dat daar de vrede begint. Zegen zo dit kerstfeest. In deze kerk. In onze dorpen. In ons land. In deze wijde wereld. In alle landen. God, kijk naar uw mensenkinderen. In deze hele wereld. Zegen ons met uw licht. Amen. Wij zongen nou maar ook een lied. Ga stillen in de landen, uw koning tegemoet.
We gaan nu kijken en luisteren naar het kerstevangelie. Akkie die zal het kerstevangelie vertellen en ondertussen kunnen jullie het ook zien gebeuren op de schermen. In Nazareth woont een jonge vrouw. Haar naam is Maria. Ze gaat trouwen met Jozef. Gaat iets mis volgens mij? In Nazareth woont een jonge vrouw. Haar naam is Maria. Ze gaat trouwen met Jozef. Op een dag krijgt Maria bezoek van Gabriël. Hij is een engel van God. Dag Maria, zegt de engel vriendelijk. Je zult een kindje krijgen, een zoon. Als hij geboren is, moet je hem Jezus noemen. Jezus betekent redder. Hij zal voor altijd de koning van het land Israël zijn. Maria wordt blij. Mag zij de moeder worden van de redder die God heeft beloofd? Maar het kindje moet toch een vader hebben? Ze is nog niet getrouwd met Jozef. De engel zegt, God zelf zal ervoor zorgen dat er een baby in jouw buik gaat groeien. Jouw kindje is de zoon van God. Maria gelooft de engel. Jozef en Maria gaan op reis. Want de keizer die over hun land regeert, wil alle mensen in zijn rijk tellen. De mensen moeten zich inschrijven in de stad waar hun familie vandaan komt. Dus Jozef en Maria gaan op reis naar hun geboortedorp Bethlehem. Dat is moeilijk, want Maria verwacht haar kindje. Kan zij nu zo'n lange reis maken? Het kan niet anders. Het is een bevel van de keizer. Eindelijk zijn ze in Bethlehem. Maria is moe. Ze voelt dat het kindje gauw zal komen. Waar moet ze nu slapen? Jozef en Maria komen bij de herberg. Maar de waard heeft geen plaats voor hen. De herberg is vol. Ze kunnen wel in de stal slapen, bij de dieren. In de stal wordt Jezus geboren. Maria wikkelt haar kind in een doek. Ze heeft geen wieg en daarom slaapt het kindje in de voerbak van de dieren. Niet ver daar vandaan passen de herders op de schapen. Opeens schijnt er een stralend licht in de donkere nacht. De herders schrikken. Midden in het licht zien ze een engel staan. Wees niet bang, zegt de engel. Ik kom jullie groot nieuws brengen. In Bethlehem is Jezus geboren. Hij is de redder die God heeft beloofd. Ga maar kijken. Het kindje is in een doek gewikkeld en ligt in een voerbak. De hemel straalt, er komen nog meer engelen. Ze zingen samen een prachtig lied voor God. De herders gaan vlug naar de stal. Daar vinden ze Jozef, Maria en het kindje, precies zoals de engel heeft gezegd. De herders vertellen aan Maria wat ze hebben gehoord. En Maria onthoudt alle woorden goed. En dan mag nu de grote kaars gaan branden. De kaars van kerst, die mag nu aan. Laat ieder zien en horen. Een grote ster is opgegaan, de koning is geboren. En dan zingen we nu met elkaar een lied. Nu zijt welkom. Jezu, lieve Heer. Wij spelen altijd de oude nummers en dan zit je verkeerd.
En dan gaan we nu luisteren naar een kerstverhaal dat Teun Bontekoe zal gaan vertellen. Daar gaan ze dan. Balthasar, Caspar en Melchior. 3 koningen op weg, ja, waar naartoe? Dat weten ze zelf nog niet helemaal. Maar op een avond hadden ze een ster gezien. Helemaal in de verte. Nou, eigenlijk was het Balthasar geweest. En Balthasar had op die avond naar buiten gekeken. En hij was een van de mensen in het Midden-Oosten die altijd wel belangstelling had gehad voor wat er in die sterrenhemel te bezien was, te bekijken was. En aan sommige beelden had hij ook betekenis gegeven. En ook nu zat hij na te denken. Wat zou dat toch betekenen? Die ster daar in het westen, met die kleine ster daarbij. Gelukkig had hij 2 vrienden die er ook verstand van hadden. Caspar en Melchior. En de volgende morgen ging hij naar ze toe. En hij zei, jongens, wat ik nou vannacht gezien heb. Oh ja, zei Caspar, dat heb ik ook gezien. Heb jij ook die ster daar in het westen gezien? En dat kleine sterretje daarbij. Zou Melchior het ook gezien hebben? Weet je wat, we gaan naar hem toe. Hé, maar toen ze onderweg naar Melchior waren, kwam hij al naar hun toe. En hij zei, ik heb wat gezien. Jij ook al? Weet je wat, we gaan vanavond nou eens kijken. En Caspar, neem jij dat dikke boek dan mee? Weet je wel, dat boek waar al die sterrenbeelden in staan. Misschien zit er wel een bepaalde betekenis achter. En zo gebeurde het. Die avond kwamen ze met z'n 3 bij elkaar. Vlak bij het huis van Balthasar. Er was een heuvel. En verder geen bomen in de buurt. En ze hadden zo een mooi uitzicht. Zo op die mooie sterrenhemel zoals die eigenlijk alleen in het Midden-Oosten te zien is. En toen de zon ondergegaan was, zagen ze al gauw in het westen die ster weer. Hé, zie jij hem ook? Hé, ja, ik zie hem. En jij ziet hem? Hé, die kleine is er ook weer bij. Oh, maar dat is Venus. Die staat er vlak in de buurt. Wacht eens even, zei Caspar. Kijk eens even in dat boek. Dat moet wat betekenen. En ze bladerden en ineens zagen ze ongeveer dezelfde sterrenhemel. Hé, dat betekent dat er een kind geboren is. Een koningskind. En die kleine ster, dat betekent dat het een kind van de vrede is. Een kind die de vrede zal brengen. Nou, dat is in deze tijd van die Romeinen wel belangrijk dat er vrede is. Weet je wat? We hebben toch niks te doen. We zijn rijk genoeg, we hoeven niet te werken. Laten we er naartoe gaan. Hé, ja, lijkt me ook wel een leuk avontuur, zei Caspar. Ja, mij ook wel, zei Melchior, maar we moeten wel wat meenemen, hè. Nou, weet je wat? Ik neem een gouden beker. Nou, dan neem ik meer mee. Oh, en ik neem 4 ook. Weet je wat? Vanavond komen we bij jou. Is dat goed, Balthasar? Oh ja, en genoeg eten voor onderweg. En misschien ook even wat geld, hè? Voor als we moeten overnachten. En zo gebeurde het dat ze die avond bij elkaar kwamen. Bij Balthasar. Maar ja, toen ze weggingen stond daar een heel verdrietig jongetje. Yusuf. Toen hij had gehoord dat zijn vader op reis ging, had hij wel een paar keer gevraagd, vader, mag ik ook mee? Een koningskind wil ik ook wel zien. Nee jongen, dat kan niet. Dat is echt niet, dat is veel te gevaarlijk. Dat kan ik je moeder niet aandoen. Hoe bedoelt u, gaat toch ook weg? Ja, maar jij bent de erfgenaam. Stel dat mij wat overkomt. Dat kan toch zomaar? He, die Romeinen zijn hier. Wie weet. Maar jullie zijn toch met z'n 3? Ja, maar jongen, jij blijft hier maar mooi bij je moeder. En als ik terugkom, misschien neem ik wel wat leuks voor je mee. Daar stond Yusuf. Ja, samen met zijn moeder stond hij zijn vader uit te zwaaien.
Maar Jozef had een plannetje. Ha, ik ben 13 jaar, ik kan mijn eigen weg wel doen, dacht hij bij zichzelf. Toen zijn vader hem dat verteld had, had hij al direct het idee, ik wil ook naar die koning. Ik wil ook die kind begroeten. Hij had een plan. Toen zijn vader weg was, hadden ze samen nog gegeten. En toen ging hij, mama, ik ben moe hoor, ik ga vroeg naar bed vanavond. Ach jongen, ik snap het best. Het was ook zo'n drukke dag. Ga maar gauw, ik ga ook snel naar bed. Oh, gelukkig, dacht Jozef, mama gaat ook vlug. Kan ik mijn plannetje mooi uitvoeren. Hij ging naar zijn kamer. Hij zocht een lekkere, dikke, warme mantel en een rugzak. Hé, dat zou ik mee kunnen nemen. Ja, vader nam een gouden beker mee, maar die heb ik niet. Ik heb wel een mooi boek. Een platenboek. Oh, dat zal het kind vast wel leuk wezen. Er staan hele mooie platen in. En, een bal. Oh ja, een bal, daar kun je al gauw mee spelen. En Pluto. Ja, Pluto neem ik ook mee. Mijn hondje. Ach ja. Heb ik onderweg ook iemand die bij mij is. Anders ben ik zo alleen. Even wachten of het al stil is. Ja. De deur ging dicht. Moeder leed naar de kamer. Nou kan ik wegwezen. Sst, Pluto. We gaan. Hou je mond. Niet blaffen, alsjeblieft niet. En zo gingen ze op weg. Samen de nacht in. Ja, dat is die ster in het westen. Papa heeft het goed gezegd. De ster staat in het westen, waar de zon ondergaat. Als ik altijd maar achter die ster aan ga, dan kom ik natuurlijk ook vanzelf bij dat koningskind. Het zal vast wel een eind lopen wezen. Hij liep de hele nacht. Totdat hij eindelijk moe was en in het oosten de zon opkwam. Oh, nu is de ster weg. Oh, maar ik ben ook wel moe. Mijn voeten doen zeer. Pluto, jij bent vast ook moe. Hé, daar is een huis. Ach ja, ik heb gelukkig wat geld meegenomen. Ik kan altijd vragen of ik kan overnachten. Of overdagen eigenlijk. En dat ik misschien wat te eten heb. Klop, klop. Hallo, volk. Is er iemand? Slof, slof, slof. Daar kwam een oude man. Zo, jongeman, wat moet jij hier zo vroeg in de morgen? Oh, ik heb de hele nacht gelopen. Heeft u misschien een plaatsje van mij waar ik overdag kan slapen? Want ik ben onderweg naar een koningskind wat geboren is. Een koningskind? En heb jij de hele nacht gelopen? Ach, toch wel fijn dat jij hier bent. Ik ben een oude man. Niemand bezoekt mij. Natuurlijk heb ik wat te eten voor je en een plaatsje. En die hond die kan ook wel een plekje krijgen. Daar heb ik ook wel wat eten voor. Ach, wat fijn dat jij hier bent. Er komt hier nooit een kip. Ik zie niks van de wereld. Ziet u niks van de wereld? Haha, dan heb ik wat voor u. Hij pakt zijn rugzak af. Pakt het boek. Kijk maar eens. Ik heb allemaal platen voor u. Oh jongen, wat mooi. Hé, wat is dat? Oh, dat zijn de piramiden van Egypte. Dat heeft mijn vader mij verteld. En als u ombladert, oh, dan komt u de hangende tuinen van Babylon. Oh, jongen, wat mooi. Weet u wat? Ik ga slapen, dan kijkt u nog maar even in het boek. En zo ging het. De oude man ging zitten en hij bladerde in het boek. En hij verbaasde zich over de mooie platen die hij allemaal zag. En Jozef lag te slapen. De hele dag. Totdat het weer bijna avond werd. Oh, heb ik de hele dag geslapen, zei hij tot zichzelf. Oh ja, ik ben onderweg naar het koningskind. Ik moet op. Oh, het is nog licht gelukkig. Jongen, ik heb wat eten voor je. Het is nog niet donker. Oh, wat is dat een prachtig boek. Ik heb de hele dag zitten bladeren. Al die mooie dingen. Weet u wat? Ik ga weg en ik neem Pluto mee. U mag het boek wel houden. Uit dank dat ik hier mocht slapen. Dat is fijn. Dan voel ik mij ook niet zo eenzaam meer. Dan kan ik mooi overdag gaan dromen van al die mooie dingen die ik zie.
En zo gebeurde het. Yusuf zwaaide nog even en hij liep door. De hele nacht weer. Oh, wat was het toch een eind lopen. Hij liep de hele nacht door totdat hij in de verte een dorpje zag. De zon kwam alweer op. En Yusuf liep en Pluto liep naast hem. Ineens hoorde hij kinderstemmen. Hé, wat vroeg. Ach ja, kinderen die zijn natuurlijk vroeg wakker. Dus ze waren druk aan het spelen. Hij kwam op het plein. Er waren allemaal kinderen een tikketje aan het spelen. Ach, was dat ook een meisje. Helemaal alleen. Helemaal gebukt. En ze snikte. Ach kind, wat is er met jou aan de hand? Waarom doe jij niet mee? Ik mag niet meedoen, zei dat meisje. Kijk eens een keer, ik heb vieze kleren aan. En mijn schoenen zijn versleten en mijn haar hangt er een beetje bij. Ze vinden mij niet leuk. Ze roepen altijd, vies kind, ga jij maar weg. Ach, ineens had Yusuf een idee. Hij haalde uit zijn rugzak een bal. Zullen we even overgooien, zei hij. Oh, dat wil jij wel met mij spelen? Ja, natuurlijk wel. Ze gooide de bal over. En ineens kwam een van de andere kinderen. Mag ik meedoen? Mag ik ook? Ja, mogen wij allemaal meedoen, zeiden de kinderen. Nou, dat moet je aan haar vragen, zei Yusuf. Mogen ze meedoen? Jawel, zei het kindje. Ze mogen wel meedoen. Fijn zelfs. De kinderen begonnen allemaal te spelen, overgooien met de bal. En Yusuf keek. En hij dacht, ach, wat leuk. Maar ik ben moe. Ik moet weer een plekje hebben om te slapen. Hij zwaaide nog even naar het meisje. Hou die bal maar hoor. En hij ging verder. Buiten het dorp zag hij een plekje onder een palmboom. En daar ging hij slapen. Pluto kroop hem lekker aan. Zo zaten ze zo naast elkaar. De hele dag. Er kwamen reizigers voorbij. En die dachten, een slapende jongen. Helemaal overdag. Maar Yusuf merkte er helemaal niks van. Toen werd het alweer langzaam donker. En Yusuf, hij gaapte eens een keer. Hij voelde aan zijn benen. Oh, die waren nog moe van al die wandeling. Het wordt weer tijd om verder te gaan. Oh, de sterren zie ik ook alweer. En de zon gaat onder. Nou kan ik het nog duidelijker zien. En die kleine ster staat er ook weer bij. Kom Pluto, we moeten weer. Ach, ik zal je eerst even wat eten geven. Uit zijn rugzak haalde hij wat eten voor Pluto. En er was ook een broodje voor hem. En al lopende liepen ze weer verder de nacht in. De ster stond daarvoor, hoog. En de hele nacht liepen ze weer door. Toen het weer alweer begon licht te worden, zagen ze daar een vrouw voor hun huis zitten. Hé, dacht Yusuf. Zal ik die vrouw vragen of ze wat eten voor me heeft en misschien een plekje om te slapen? Mevrouw, heeft u een plekje voor mij? Ik heb zulke zere benen. Ik heb de hele nacht gelopen. De hele nacht? Mijn kind, moet jij niet slapen 's nachts? Nee, want ik ben op weg naar de koning van vrede. Er is een koningskind geboren. Mijn vader en mijn oom zijn er ook naartoe. En ik wil er ook heen. En ik heb het idee dat het niet zo ver meer wandelen is. Maar het is te ver om nu overdag nog te doen. Zou ik hier wel uit mogen rusten? Oh, dat mag wel hoor, zei de vrouw. Kom maar binnen. Dat zou mijn zoon ook leuk vinden. Hij ligt de hele dag maar in bed. De hele dag in bed? Ja. Ach, ga maar naar hem toe. Hij zal het best wel leuk vinden. En zo'n hondje vindt hij ook leuk. Yusuf ging naar binnen. Mevrouw had de vensters geopend en voor het open raam lag een jongen in bed. Zo, lig jij de hele dag in bed? Hoef jij er niet uit? Hoef je niet wat te doen? Ik kan niks doen. Ik lig niet alleen vandaag in bed, ik lag gisteren en eergisteren. Eigenlijk lig ik mijn hele leven al in bed. Toen ik geboren was, waren mijn benen al verlamd.
Eigenlijk kan ik niks. Huh? Ik ben een beetje jaloers op jou. Ik hoorde dat jij onderweg bent naar een koningskind. En ik lig hier maar. Ach, weet je wat? Hier, Pluto, ga maar even bij hem zitten. Heb jij even een vriendje? Oh, wat een lieve hond. Mag ik hem al aaien? Natuurlijk wel. En Pluto likt hem. Oh, wat is het wel een hond, wat een lief beestje. Kom jij maar even eten, Yusuf? Je mag hier wel komen. Ik heb wel eten en drinken voor je. En daar is een hoekje, daar mag je wel gaan slapen. En zo sliep Yusuf weer de hele dag. En het jongetje, met zijn verlamde benen, speelde met de hond. En toen Yusuf wakker werd, zag hij dat die jongen speelde met de hond. En hij dacht bij zichzelf, wat ben ik eigenlijk een geluksvogel. Ik kan alles doen en laten wat ik wil. En hij zit daar de hele dag, of hij ligt de hele dag in zijn bed. Hij beleeft verder niks. Hij heeft niemand om mee te spelen. Weet je wat? Als ik straks wegga, mag jij Pluto wel hebben. Ja, ik vind het eigenlijk wel jammer, want dan heb ik geen kameraadje meer voor onderweg. Maar, ach, ik beleef al zoveel. Hier, alsjeblieft. Mag dat echt? Zei de moeder. Wat ben jij toch een aardige jongen. Mag het echt? Zei de jongen. Wat is dat leuk. Wat vriendelijk van jou. Weet je wat, zei Yusuf. Als ik het kind gevonden heb en ik ga weer terug, kom ik vast nog even bij je langs. Om te kijken hoe het met Pluto is. En zo ging Yusuf weer verder. Verder en verder liep hij. En de ster die wees hem de weg. Oh, maar toen kwam hij door een groot bos. Met allemaal bomen. En zo nu en dan was hij toch wel een beetje bang. Want ja, 's nachts dan geven die bomen van die hele rare schaduwen. Het was net of ze hem wilden pakken. En ineens voelde hij spinnenwebben. En hij hoorde sommige dieren. Het waren toch geen wolven. Had die Pluto nog maar. Ach, hij moest ook niet zeuren. Hij was toch een geluksvogel. Hij liep weer verder. En gelukkig, eindelijk zag hij de bosrand. Daar was hij, uit het bos. Oh, wat was hij moe. Ik ga je nog even met mijn rug tegen een boom aanzetten. Even wat drinken en wat eten. En dan mijn ogen dicht. Ik heb het gevoel dat het niet zo ver weg meer is. Hij viel weer in een diepe, diepe slaap. En in die slaap had hij een droom. Een droom. Hij droomde van herders. En van engelen, van licht uit de hemel. En hij hoorde stemmen en hij hoorde muziek. Hij hoorde engelen zingen van vrede op aarde. Vrede op aarde. En herders die op weg gingen naar een stal. En toen hij wakker werd, kneep hij zich in zijn handen. Had hij nog werkelijk gedroomd? Van vrede op aarde? En van een stal waar herders naartoe gingen? Dan moest hij toch vlak in de buurt wezen. Zo'n droom, die heb je toch niet voor niks? Vlug, rugzak weer op, mantel om. Oh nee, Pluto was weg. Daar ging hij weer. En een ster stond er ook. En het kleine sterretje was er ook. Over die heuvel zou hij er vast wel in de buurt wezen. Oh, die heuvel op. Hè, dat deden die benen toch zeer. Ja, wat heb je als je zo lang gelopen hebt? Lopen over die heuvel. Hij was er nu bijna. Hé, ja, daar. Hé, daar stonden 3 kamelen. Hé, die moeten van zijn vader zijn. En van zijn 2 ooms. Daar is het vast in de buurt. Maar een koningskind? In een stal? In een schapenstal? Toch gek. Maar ja, de kamelen staan er. Dus het moet wel gebeuren. Het moet wel zo zijn. Hij begon harder te lopen en harder. En
toen, ja, er waren echte kamelen van zijn vader en van zijn ooms. Even kijken. De deur deed hij open. Hé, ja, daar zat ze. Hé, wat roken er lekker. Het rookt naar mirre en een beetje wierook. Hé, natuurlijk, dat hadden ze meegenomen. Hé, daar zat zijn vader en zijn oom en nog een oom. En daarachter, hé, daar stond een vrouw. Met een man en een klein kindje. Ach, en hij had helemaal niks. Ja, zijn vader had een mooie gouden beker. En zijn ooms die hadden mirre en wierook. En hij. Zijn vader knikte. Stond ook verbaasd te kijken. Jij hier, Yusuf? Ja, papa. Ik wil dat kind ook zien. Dan gaan we gauw. Want we moeten maken dat we eigenlijk weggaan. Want we zijn hier al een hele tijd. En het kind is vast wel moe. En die moeder en die vader die zullen... Mag ik het kind even zien? Oh ja, natuurlijk wel, zei de vrouw. Kijk. Oh, wat een lief kind. Oh, mevrouw. Ik had ook geschenken meegenomen, net zoals mijn vader en mijn ooms. Maar, ja, ik heb een oude man. Die heb ik het mooie boek gegeven met de platen. En een meisje, die heb ik de bal gegeven. Ja, en toen kwam ik nog een jongetje tegen die verlamd was. En die heb ik Pluto maar gegeven. Maar nu heb ik helemaal niks. Helemaal niks voor uw kind. Ik hoop niet dat u het erg vindt. Jongen, zei de vrouw. Jongen, wat jij gegeven hebt, dat is nou juist wat het kind het allermooist zal vinden. Want hij is in de wereld gekomen om de mensen gelukkig te maken. En jij hebt 3 mensen gelukkig gemaakt. En wat je voor die mensen gedaan hebt, dat heb je eigenlijk voor dit kind gedaan. Dank u wel, mevrouw, zei Yusuf. Wat fijn dat u het toch een mooi geschenk vond. Hij keek naar zijn vader. Zijn vader wenkte. Kom jongen, we gaan. Dag mevrouw. Dag meneer. Dag lieve baby. Ze gingen naar buiten. Zijn vader zei, kom, ik zet je nu voor op de kameel. Je hoeft niet terug te lopen. Wat dapper van je. Maar we gaan nu vlug terug. Want mama zal vast wel heel erg ongerust wezen. Oh ja papa, maar voordat ik wegging heb ik nog een brief geschreven. Lieve mama, je hoeft je niet ongerust te maken. Ik ga hetzelfde kind als papa ook gaat. En we komen gauw weer terug. Nou, dan moeten we dan maar vlug doen, zei vader. En ze gingen op weg terug naar huis. En wij zongen nou een lied midden in de winternacht.
dat lied van die Band Aid, hè? Er is een wereld buiten jouw raam. En dan vieren we een gezellig kerstfeest met elkaar. En dan zingen zij van, ja, denk er eens aan, er zijn mensen buiten die honger hebben. Die geen feest kunnen vieren. En dat is best wel verontrustend als wij gezellig kerstfeest gaan vieren. Maar ik dacht ook, als wij echt achter onze eigen vensters durven kijken, achter onze eigen voordeur, dan kunnen we daar ook verontrustende dingen zien. Dingen waar we zelf bang voor zijn, waar we verdriet over hebben, waar we zorg over hebben, waar we door worden opgejaagd. Honger naar troost, naar mensen om ons heen, naar vrede. Er is een wereld buiten onze vensters en er is een wereld achter onze voordeur. En daar is heel veel wat ons kan verontrusten. Al die mensen die nu in oorlog zijn. Al dat geweld en al die wreedheid. En al die mensen in onze huizen die alleen zijn, die aan het piekeren zijn, die niet weten hoe het verder moet. Gezellig kerstfeest vieren. Er is een wereld buiten je venster, er is een wereld achter je voordeur. Heel verontrustend. Maar dan wordt het kerstfeest, het Christusfeest. En dan wordt er een heel klein kindje geboren. In die hele grote wereld van ons, vol met allerlei machten en van alles wat er gebeurt. Zo'n heel klein, kwetsbaar mensenkind. En wisten jullie, weten jullie, dat zo God in onze wereld binnenkomt? In die wereld buiten onze vensters en in die wereld achter onze voordeur. Dat Gods licht en Gods liefde en Gods vrede in dat hele kleine onnozele kindje binnenkomt. Zo komt God bij ons binnen. En laat dat nou eens tot je doordringen. Dat is het Christusfeest. Dat we dat licht van God en die vrede van God en die liefde van God heel diep in ons mogen laten doordringen. Dat dat kindje in ons komt wonen. Dat God in ons komt wonen. Dat God ook in ons mens wil worden. Wisten jullie dat? Dat God ook in jou mens wil worden? In jou en in jou? En hoe gaat dat dan? We hebben het een beetje gehoord in het verhaal van Yusuf. Dat hij zijn mooie boek had weggegeven, zijn mooie bal had weggegeven, zelfs zijn hondje had weggegeven. En dan dacht hij, nou heb ik niks meer. Maar dat Maria zei, kijk, dit is nou wat het Christuskind heel graag wil. Zo woont Jezus, zo woont God in Yusuf. Zo wordt God mens in Yusuf, dat hij doet wat Jezus graag wil. Ik wil jullie graag vertellen dat
Jullie weten denk ik, de meeste van jullie, dat ik betrokken ben bij Nijkleerster als kloostering. En we waren afgelopen week van zondag op maandag zijn we een nacht in Kampen geweest met 11 mensen. In de asielkerk. Weten jullie daarvan? Er is een gezin uit Oezbekistan die al 11 jaar in Nederland is. De jongste kinderen zijn hier geboren. En nu dreigen ze het land uitgezet te worden. En ze hebben bij een kerk aangeklopt en die heeft gezegd, jullie zijn veilig bij ons. Jullie mogen hier zijn. En nu is daar een hele tijd een kerkdienst gaande. En wij hebben dus zondagnacht van 12 uur tot 6 uur achter elkaar vieringen gedaan zoals we het in het klooster doen. Ieder uur een ochtendviering en een middagviering en een avondviering. En dan een kopje koffie en dan weer een ochtendviering en een middagviering en een avondviering. En in die avondviering, daar staat een zin in een gebed. Dat wij bidden dat God over ons waakt als wij slapen. En toen dat voor de 4e keer ongeveer langskwam in die nacht, toen dacht ik, oh, maar wij zijn nu hier aan het waken. Zodat zij rustig kunnen slapen. Want het meisje, de middelste dochter van 14 jaar, Ariane, die had gezegd, oh, ik ben heel blij dat wij nu hier rustig kunnen slapen. Veilig kunnen slapen. En toen dacht ik, zo wordt God dus ook mens in ons, dat wij waken, zodat zij kunnen slapen. En ik wil jullie nog 1 voorbeeld geven. Vanmiddag, toen was ik bij de begrafenisdienst van de moeder van Vrouwtje. Vrouwtje die woont in het Thomashuis. En de mensen vertelden over de moeder van Vrouwtje. En ze zeiden, als zij de leider was geweest van de wereld, dan waren er geen grenzen geweest. Want bij haar was iedereen welkom. En toen dacht ik, God is ook mens geworden in de moeder van Vrouwtje. Dat je weet dat iedereen welkom is, want zo is het bij God. En nou gaan wij het kerstfeest vieren. En dat is een feest. Dus dat mogen we zo gezellig maken als het maar kan. En ondertussen bedenken wij dat God mens in ons wil worden. In jou en in jou en in jou en in mij. En als je dat weet, dat God in jou mens wil worden, dan komt er licht. En dan komt er liefde. En dan komt er vrede. En dat gaat zomaar vanzelf de vensters uit en door de deuren heen. Overal, dan zijn er geen grenzen meer. Zo mogen wij met elkaar het kerstfeest vieren. Zo feestelijk als het maar kan. En altijd weten dat God ook mens wordt in ons. Amen. Wij luisteren naar muziek van het koor.
God in de hemel en dichtbij in ons bestaan. Wij danken u voor dit kerstfeest. Dat we opnieuw mogen weten dat u met uw licht en uw liefde binnenkomt in ons bestaan. En die grote macht van oorlog, van geweld, van wreedheid, van honger en misbruik, dat daarin een nieuw begin komt. Een kleine weg van vrede en licht. Dat u God mens wordt in Jezus. En dat u mens wilt worden in ons. Dat wij zo het kerstfeest mogen vieren. Met vreugde. Wij danken u, God, voor al het goede dat we mogen proeven. Overal waar we voelen dat u dichtbij en in ons bent. En wij bidden dat wij daarvan mogen gaan stralen. Dat deuren en ramen open gaan. Dat mensen leren om samen te delen. Dat iedereen mee mag doen, dat iedereen veilig is. Heer onze God, wij bidden voor al uw mensenkinderen in deze wereld. Voor alle mensen die honger hebben naar voedsel, naar vrede, naar vriendschap, naar een veilig huis. En help ons om uw liefde, uw vrede uit te dragen. Zo bidden wij ook voor alle mensen die wij in ons hart meedragen, aan wie wij denken. Wij bidden voor Dirk Siswerda. Wij bidden voor Vrouwtje van Gunst en haar familie. Voor alle mensen in het Thomashuis. Wij bidden voor alle mensen die verdriet hebben en gemis. Voor alle mensen die ziek zijn. Voor alle mensen met vragen, met onvrede, met angst. Laat uw licht schijnen, God. Uw liefde, uw vrede. In Jezus' naam. Amen. Wij zingen het stille nacht.
zou er nu nog eens 1 collecte gehouden worden. En de opbrengst daarvan is bestemd voor de Stichting Vluchteling. De stichting die werkt voor mensen bijvoorbeeld in Gaza, in Oekraïne, in Afghanistan, in Congo, in Sudan. Ondertussen luisteren we naar de muziek van Band Aid. Do they know it's Christmas time? Ik kreeg net ingefluisterd dat een komst.
We hebben nog een verrassingsnummer van het korps. Nou, wat dat je feest is, hè? We willen Jacobs heel goed bedanken van je oordeel in deze dienst. Heel fijn. Dank u. Ja, wij zijn haast onder het uitkomen van deze dienst. Ik hoor mensen hopen hebben en alles hier en natuurlijk bedankt voor ons wat je hier hebben. En dan, als ik spreek het zegen, en dan jongen we mij voor het eren van God. En dan, als we de goed moeten ageren, dan mag je mij net ophasten, want dan krijgen we nog wat mooi hier en daar. Dus dan mag je mij weer denken dat je wel wat mooi krijgt. Ja? En ik wil nog graag een zegen van je uitspreken. Dat is een zegen, een veelkleurige zegen. Dat alle kleuren van het licht van God, dat we daarmee gezegend mogen worden. En daarin kunnen voelen dat God ook in ons mens wil worden. Veelkleurige mens. Ik bid deze zegen mee. Ik zegen jou met rood van de passie, waardoor je voelt dat het bloed door je aderen stroomt, dat je leeft. Ik zegen je met oranje van de ondergaande zon, waarin jij je kan hullen als een deken van troost. Ik zegen je met het geel van narcissen, zodat je blijft geloven in opstaan uit de dood. Ik zegen je met het groen van het gras,
Zodat je weet dat er grond onder je voeten is. Een weg om te gaan. Ik zegen je met blauw van water. Om af te spoelen wat misgaat. En waar je op stuk loopt in het leven. Ik zegen je met paas. Dat als een mantel van waardigheid om je heen geslagen ligt. Ik zegen je met Gods licht, waarin alle kleuren samensmelten en wij thuiskomen in wie wij zijn. Amen. Als jullie deze woorden nog eens na willen lezen in de banken hier en daar heb ik die woorden uitgespreid, dus dat kunnen jullie ook mee naar huis toenemen. Dan gaan we nu staan als het mogelijk is en zingen met elkaar tot eer van God.